Ik kom hier elk jaar. Ik ga hier elk jaar skiën. En en passant doe ik een optreden in de tent die hier, geloof ik 100 meter van het hotel waarin ik zit, staat. Ik ken de organisator Bert Schenau, die ken ik heel erg goed. Stefan Storm, zoals die zijn artiestennaam is. Die trouwens nog verzonnen is door mijn vrouw, Stefan Storm. Elk jaar treed ik in die tent op. Dat is trouwens mijn hond die je nou hoort. Dat is Dopie. Ik ski overdag. En ondertussen denk ik natuurlijk ook aan mijn nieuwe cd, Een Gelukkige Man. Want ik denk, als jij die niet over begint, begin ik er zelf maar over. Ik kan mezelf een gelukkig man noemen. Ik ben nu 69. Vorig jaar november was het 50 jaar geleden dat we Kom van het dak af opnamen. En in januari, februari, dus eigenlijk 50 jaar geleden kwam die uit. In al die jaren heb ik toch wel, ook als artiest, als zanger, als liedjeschrijver, als producer, behoorlijk wat succes gehad. Ik ben gezond gebleven, mijn familie is gezond gebleven. Mijn zoon en mijn dochter. Ik heb een paar fantastische kleinkinderen. Ik heb, vind ik zelf, een mooie album weer afgeleverd. Dus ik kan mezelf een gelukkig man noemen. Ik wil, als dit album gesetteld is, zal ik maar zeggen, dan wil ik een theatertour gaan doen, wat ik nog nooit gedaan heb. En ik heb in mijn leven met een hele hoop artiesten gewerkt, als producer en als liedjeschrijver. Ik heb ook gewerkt met Cliff Richard. Dat vond ik een absolute belevenis, samen met Helmut Lotti. Ik ben een jaar of 8, 9 de producer van Helmut geweest. Maar ik zou eens een keer ook een plaat willen maken met mensen als George Michael of zo. Van die, je wordt ouder, papa roept erheen.